Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Nederlandse staatssecretaris Raymond Knops van Koninkrijksrelaties is onaangenaam verrast door de klacht die Sint Maarten heeft ingediend bij de speciale rapporteur voor racisme van de Verenigde Naties. Het parlement van Sint Maarten beschuldigt Nederland in een petitie van racisme en mensenrechten schendingen. Volgens de indieners probeert Nederland de coronapandemie te gebruiken om de koloniale overheersing terug te laten keren. De kritiek richt zich vooral op de inrichting van het Caribisch Hervormings- en Ontwikkelingsorgaan COHO. Dat moet hervormingen en bezuinigingen doorvoeren in de overheid van Sint Maarten. In de petitie, die zou worden gesteund door 12 van de 15 parlementsleden, wordt verzocht om toezicht, documentatie en actie tegen vermeend racistisch beleid. Een groep van 15 verschillende organisaties van het Curaçaose bedrijfsleven heeft gisteren een plan gepresenteerd om de economie van Curaçao weer op gang te krijgen. Het gaat om vertegenwoordigers van onder meer de Kamer van Koophandel, Assogast, de Antilliaanse Aannemersvereniging en de Vereniging van Winkeliers in Otrabanda. Ze hebben hierover een presentatie gegeven aan 10 verschillende politieke partijen. Daarin is onder meer het belang van het COHO benadrukt, maar ook het feit dat de overheid moet afslanken, bureaucratie moet worden verminderd en meer moet worden samengewerkt met het bedrijfsleven. Ze hebben het gevoel dat er te weinig naar hen wordt geluisterd en willen dat de komende nieuwe regering rekening houdt met het belang van de privésector voor het eiland. Ora boca bitrem automaticamente bota em hobby hamburger. E se você gosta pão, escorre saber. Escorre isso feito. É tem hobby fibra. É tá do nabo energia beco para perder e é tem proteína para regenerar o músculo não. Panaderia Isa, para bo healthy lifestyle. Curaçao werd gisteren overvallen door een hevige regenval. Dat leidde tot veel overlast. Vanaf de vroege ochtend viel er veel regen op het eiland. De brandweer kreeg meldingen van wateroverlast in onder meer Salinha, waar vooral de Hanshi Makaku flink onderliep, maar ook in wijken als Roy Katootje en Jan Doret. De hevige regenval zorgde ook voor veel overlast voor het verkeer en er zijn verschillende bomen omgewaaid. Over 2 dagen zijn het verkiezingen en in het kader van de coronamaatregelen zal er veel gecontroleerd worden door de politie. Om alles in goede banen te laten lopen heeft de politie van 8 uur 's ochtends tot 8 uur 's avonds een extra telefoonlijn geopend. Als burgers op de verkiezingsdag de politie willen waarschuwen over een incident dat te maken heeft met de verkiezingen, kan er worden gebeld op 915. Daarbij gaat het vooral om samenkomsten van partijaanhangers, want dat mag niet met de huidige coronamaatregelen. De politie van Curaçao benadrukt vandaag in de extra dat iedereen zich aan de coronamaatregelen moet houden. Begin deze week heeft de regering bepaald dat mensen niet langer bij de snack mogen staan als ze iets eten of drinken. Alleen bestellen en wegwezen, tenzij er een terras bij de snack is, maar daar mogen dan weer niet meer dan 4 mensen tegelijkertijd aan een tafel zitten. Bonaire gaat per 18 maart van risiconiveau 5 naar risiconiveau 6. En dat betekent volgens gezaghebber Edison Reina dat het eiland een lockdown invoert.
Er wordt onder meer een avondklok ingevoerd tussen 9 uur 's avonds en 4 uur 's ochtends. Dit is een gevolg van de flinke stijging van het aantal coronabesmettingen op het eiland. Er wordt verder een alcoholverbod ingevoerd. Restaurants mogen alleen nog maar eten bezorgen. Essentiële winkels zoals supermarkten mogen wel open blijven, maar alle andere winkels niet. Scholen gaan dicht tot en met 12 april. En Reina heeft aan alle kerken, moskeeën en religieuze instellingen gevraagd geen diensten meer te houden de komende periode. Op Bonaire, Curaçao en ook op Aruba is er de afgelopen tijd sprake van een stijging van het aantal coronabesmettingen. Daarentegen is het op Sint Maarten erg rustig. Er zijn nog maar 10 besmettingen geregistreerd. Het aantal besmettingen is de afgelopen periode langzaam gedaald. Er ligt nog 1 persoon met coronabesmettingen in het ziekenhuis. En minister Pannenvlek van Gezondheidszorg roept iedereen op samen te werken zodat Sint Maarten naar de 0 kan gaan. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.